Ge zijt van Opwijk, als ge ook Opwijk spreekt. Alle hittegolven nog aan toe, er zijn nog steeds Opwijkse taaltips. Taaladvies voor nieuwe Opwijkenaren die echt deel willen uitmaken van de Opwijkse gemeenschap. Zeg dus niet, ik werd bijna onwel door de hitte, maar zeg, ik was bekanst van mijn sis gevallen. Loop als jonge vrouw bij deze temperaturen niet in uw onderkleed, maar in aan een combinaison. En doe alsof u het niet hoort als iemand zegt, hey, gegeneer dan niet. U trekt het u inderdaad niet aan. Tarwe is in Opwijk terf. En een gezin is een oorshaven. Prei wordt parooi. En groene kool is een savoeken. Zij die zich niet kunnen verwarmen, kopen nog snel een moedzoutaat. Een stapel hout. Zeg in Opwijk niet, ik ben daar binnen een kwartier, maar zeg, binnen een kwartierken. Zeg in Opwijk niet dat je naar het toilet moet, maar zeg, ik ga een keer bij Julien. Onontbeerlijk in deze zomerse dagen is een mezenraam, een muggenraam. Want als ze je steken, dan krap je je te pletter. Gescheerde aan ozel. Is de deur niet helemaal dicht, dan stout ze op een gerre. Zet ze dan nu maar helemaal open, voor de tocht. Vintrok, maar maak dat je geen verkoudheid krijgt. Een vallink. Haal u dan hoessiroop, beter bekend als een fles vitegen de valling. Is iemand niet al te snel van aanpakken, dan is hij geen uilenjong, maar in Opwijk een oben. En bent u als een paard aan het zweten, zeg dan, het zekt mij weer af. Oké, het was warm en het zou opnieuw warm kunnen worden, maar gedraag u als een fiere en een sterke Opwijkenaar. Wat gaan we doen als het oorlog werd, hè? Hola, muchachos! Mijn kleine pauze. Rudy van Vlaanderen. Ga ze de kerel nog maar uitgaan. Surprise, surprise! Dit is het festival van Vlaanderen. Een artiest, een kunstenaar. Dat is toch een intellectueel, hè? Dat moet je wel zeggen. Als je ziet waar hij nu staat, ik denk dat hij gewoon iets meer in zijn eigen moet geloven. Soyez le bienvenu dans le festival. Een goede, schone, frisse morgen, beste vrienden. Thank you for flying Rudy Air. See you tomorrow.